Met de tarot ga ik starten. Deze met de Rider-Waite. We gaan beginnen met de tarot en daar de vragen over stellen. En in plaats van A, B, C en D doe ik dit keer 1, 2, 3 en 4. Dus daar kan je uit kiezen. Nou, eerste vraag. Is het kind in ons? Welke kaart geeft aan het kind in ons? Is dat kaart 1, de dwaas? Is dat kaart 2, de gehangene? Is het kaart 3, de ster? Of is het kaart 4, de wereld? Ik ben benieuwd wat je antwoordt. Vraag 2. Dat is overvloed. Welke kaart geeft overvloed aan? De kaart 1. Het is de reeks van de bokalen zoals je ziet. Dus is het de kaart 1? Is het kaart 2? Of kaart 3? Of toch kaart 4? Dus welke kaart geeft aan overvloed? Vraag 3. Welke kaart geeft aan illusies? Dat eigenlijk niets is wat het lijkt. En dat je best wel eens mag nadenken over dat je niet te veel dingen tegelijk wil doen. Is het kaart 1, zwaarde 4? Is het kaart 2, zwaarde 2? Is het kaart 3? Of is het kaart 4? Welke kaart geeft aan dat je niet illusies? Dus welke kaart geeft illusies aan? Ja, we zijn weer bij vraag 4. Welke kaart geeft aan dat je een nieuwe baan hebt gekregen of een nieuwe studie, een nieuw huis, een nieuwe relatie of een nieuwe houding voor jezelf? Dus welke van deze 4 kaarten geeft dat aan? Is dat kaart 1, kaart 2, kaart 3 of kaart 4? Komt vraag 5. En dat gaat over geduld hebben. Dus welke kaart geeft aan dat je geduld moet hebben? Is het kaart 1, dus dat is staaf 2. Of is het bokalen 2, dus kaart 2. Is het kaart 3, dat is kaart 2 van de zwaarden. Of is het kaart 4, dat is kaart 2 van de pentakels of van de munten. Dus welke kaart geeft aan dat je geduld moet hebben? Dan vraag 6. En die luidt: welke van deze kaarten geeft aan een zwangerschap? Is dat bokalen 3, dus kaart 1? Is het de koningin van de kelken, kaart 2? Is het de ster, kaart 3? Of is het de hoge priesteres, kaart 4? Vraag 7. Welke kaart geeft spiritualiteit aan? Dus welke kaart geeft spiritualiteit aan? Is het kaart 1, Rad van Fortuin? Is het kaart 2, de keizerin? Kaart 3, de zegenwagen? Of kaart 4, de hoge priester? Dus de kaarten uit de grote arcana. Dus welke kaart geeft aan spiritualiteit? Spiritueel zijn. Gaan we verder met vraag 8. En dat gaat om een beproeving. Dus om een beproeving, een test die je moet doen. De gehangene, de grote arcana. Of is het kaart 2, de schildknaap van de zwaarden? Is het kaart 3, dat is de 6? Of is het kaart 4, dat is ook weer van de grote arcana. En dat is de hoge priester. Dus welke van deze 4 kaarten geeft aan een beproeving? Nou, vraag 9. Een avontuurtje hebben met een ander. Welke kaart staat daarvoor? Is dat kaart 1, schildknaap van de staven? Is het kaart 2, de schildknaap van de kelken? Is het kaart 3, de schildknaap van de zwaarden? Of is het kaart 4, de schildknaap van de pentakels?
Allemaal hofkaarten zijn het en allemaal schildknapen zoals je ziet. Dus welke kaart zegt dat je in bent voor een avontuurtje of dat iemand anders in is voor een avontuurtje? Ligt natuurlijk aan je vraag. Bekijk en bedenk wel dat het misschien een strikvraag is. Who knows? Dus wees daar altijd alert en scherp op. Maar één van de 25 vragen is een strikvraag. Dus vraag 9, zeg het maar. Ja, bij vraag 10 zijn we gebleven en dat gaat om een erfenis. Dus welke van deze 4 kaarten geeft aan een erfenis? Is dat zwaarde 7, nummer 1? Of is dat kaart 2? Dat is de munten, u ziet het. Of is dat de koning van de staven? Bokalen 6, welke kaart is het? Vraag 11. Welke kaart geeft aan van de tarot transformatie? Dus als je die kaart trekt, dat je dan aan het transformeren bent of iemand anders aan het transformeren is. Welke kaart geeft het aan van de grote arcana? Kaart 1, de gehangene, of kaart 2, de dood. Kaart 3, de zon, of kaart 4, de hoge priesteres. Dus welke van deze 4 kaarten geeft het aan? Dan gaan we verder met vraag 12. Die gaat over concurrentie. Dus welke kaart geeft concurrentie aan? De concurrentie kan ook in jezelf zitten. Is dat bokalen 5? Of is dat zwaarde 5? Of is dat 3 van de munten? Of is dat 5 van de staven? Welke kaart is het die concurrentie aangeeft? Nu gaat het natuurlijk om welke kaart concurrentie aangeeft. Of in jezelf. Dan vraag 13. Dat is liefde en romantiek. Welke kaart staat er voor liefde en romantiek? En het kan zijn dat het dit keer heel duidelijk is. Is het kaart 1, Rad van Fortuin? Is het kaart 2, de geliefde? Is het kaart 3, de maan? Of is het kaart 4, de zon? Schrijf het maar op. Vraag 14. Welke kaart geeft aan zelfvertrouwen? Dus welke kaart geeft dit aan? Is het kaart 1? Is het kaart 2? Of is het toch kaart 3? Of is het kaart 4? Dus de 6 van de staven, aas van zwaarden, de 10 van de bokalen, of is het de 8 van de munten? Zelfvertrouwen. Ja, vraag 15. Het gaat om een beroep dit keer. Het gaat om een beroep. En dat beroep luidt postbode of een koerier die bij je aan de deur komt. Welke kaart staat daarvoor? Is het kaart 1, de ridder van de zwaarden, die helemaal tjaka op dat paard aankomt van jee, ik heb een pakje voor je. Ja, ik kom eraan. Of is het kaart 2, de ridder van de pentakels, rustige, stoere gast, die gewoon aan je deur komt als het steady en ready. Nou, het kan ook kaart 3 zijn misschien, dat je zegt, oh, nou goed, die kaart heb ik net gezien, maar ja, er staan een aantal, staan natuurlijk verschillende betekenissen voor één kaart, dus misschien is het ook wel kaart 3, dat het de staven 6 is, zou kunnen. Of is het toch kaart 4, schildknaap van de staven, die een beetje zo dromerig voor je uit staat te kijken. Welke kaart is het? Vraag 16, en dat gaat om een emotie. Dus wat beeldt een van deze kaarten uit? Het gaat om de emotie heet gebakerd zijn, boos zijn, echt wel driftig zijn, wauw, weet je wel. En kan ook natuurlijk om een karaktereigenschap staan. Goed, is het kaart 1, is dat een heet gebakerd mannetje, de ridder van de kelken. Of is het de ridder van de staven, kaart 2, die nogal heet gebakerd is. De ridder van de zwaarden, ook een heet gebakerde
Tenminste, zo komt zo aan. Hè, van woest en gedoe en je hebt zwaard in zijn hand. Is dat dan heet gebakerd zijn of boos? Of is het dan toch de ridder van de pentakels? Nou, ga er maar even over nadenken. Zijn de hofkaarten van de tarot. En we zijn bij vraag nummer 17 alweer. En dat gaat over een goed huwelijk. Kijk, je ziet het, alle koningen heb ik hier neergelegd. De hofkaarten. En welke koning geeft aan dat je echt een goed huwelijk hebt? Is het kaart 1, koning van de staven? Is het kaart 2, koning van de kelken? Gaat het om kaart 3, koning van de zwaarden? Of om kaart 4, koning van de pentakels? En dan de volgende vraag. En dat gaat om... Vraag 18 zijn we alweer liefdesverdriet. Welke kaart van de zwaarden, van de kleine arcana, geeft aan liefdesverdriet? Is het deze doorboorde man? Nou ja, die zou een hoop liefdesverdriet kunnen hebben. Of is het de geblinddoekte dame? Die zou ook wel best wel een hoop liefdesverdriet kunnen hebben. En de ogen misschien sluiten voor dingen die er gebeurd zijn. Of is het toch het doorboorde hart dat liefdesverdriet aangeeft? Of is het de vrouw die ook weer geblinddoekt is, maar ook zelfs allemaal touwen om zich heen heeft? Of touwen. Ik weet niet precies wat ze om zich heen heeft, maar dat zou het ook kunnen zijn. Dus wat geeft aan liefdesverdriet? Vraag 18. En dan vraag 19. Een scheiding. Niet fijn, kan eigenlijk van alles zijn. Kan van een huwelijk zijn, een scheiding. Of van een vriendschap, of van werk. Of in ieder geval, meestal is het natuurlijk vanuit het liefdesgebied. Maar op zich zou het ook van een vriendschap kunnen zijn. Goed, wat geeft aan, of welke koningin in dit geval, want alle koninginnen liggen er, van de hofkaarten, welke kaart geeft aan een scheiding? Is het kaart 1 de koningin van de pentakels? Is het kaart 2 de koningin van de zwaarden? Is het kaart 3 de koningin van de staven met dat zwarte poesje op de voorkant? Of die zwarte kat? Of is het kaart 4 de koningin van de kelken? Vraag 20. Welke kaart geeft aan een time-out? Dus als dat echt nodig is dat je een time-out krijgt. Is het kaart 1 de 2 van de munten? Is kaart 2 de 8 van de bokalen? Of is het toch kaart 3 de 6 van de zwaarden? Of is het kaart 4 de 8 van de staven? Ik ben benieuwd of je dit weet. Schrijf het op. Het antwoord 1, 2, 3 of 4. Of zou het toch de strikvraag zijn? Ja, dat kan ook natuurlijk. En dan vraag 21. De laatste loodjes. De laatste loodjes. Voordat je echt kan denken, ja, ik heb het gehaald. Het is me gelukt. Welke kaart geeft dit aan? Is het kaart 1? De 6 van de zwaarden. De laatste loodjes. Ik breng haar naar de overkant en dat zijn de laatste loodjes. Of is het kaart 2, de 8 van de staven. Je ziet het, best wel een kaart die kan aangeven dat zijn de laatste loodjes. Of is het toch kaart 3, de ridder van de zwaarden, die daar komt aangesjeest met zijn paard. Of is het kaart 7 van de munten. Staat er zo een beetje bij te kijken. Dus de laatste loodjes. Schrijf het maar op. Dan vraag 22 alweer. We zijn er eigenlijk bijna. Welke kaart geeft aan een verzoening met jezelf? Welke van deze 4 kaarten geeft het aan? Je ziet er zijn 3 kaarten van de hofkaarten bij. Schildknaap van de staven, ridder van de kelken en de koningin van de pentakels. En 1 kaart van de bokalen en dat is nummertje 2. Mooie vraag, leuke vraag. Ook goed om van spiritueel of meer te weten te komen over jezelf of over een ander natuurlijk. Als we toch best wel bezig zijn met spiritualiteit nu even,
Gaan we naar vraag 23 en die staat ook voor een groeiproces. Nou, de grote arcana, je ziet het, daar heb ik de kaarten van gedaan. En welke kaart staat echt voor dat je bezig bent met een groeiproces? Is het de magiër, de grote arcana, is het de hoge priesteres, de hoge priester of is het de keizer? Welke van deze 4 kaarten geeft aan een groeiproces? Een goede ontwikkeling van jezelf of van een ander. Dan vraag 24, we zijn er alweer bijna. Welke kaart geeft aan zelfbewustzijn? Je ziet het, weer de grote arcana ligt er voor je neus. En welke van deze 4 kaarten geeft echt aan dat je zelfbewust bent? Dus dat is eigenlijk ook weer spiritueel. Dat is een mooi paar vragen spiritualiteit achter elkaar. Is het de dwaas? Is het toch de dwaas? Kaart 1 is het gerechtigheid. Zou het de keizer kunnen zijn of is het de zegenwagen? Ook een hele mooie kaart. Welke kaart is het? En de laatste vraag weer van deze tarotreeks. Er komt nog een tarotreeks achteraan. Ik weet niet wanneer die komt, maar hij komt er zeker nog achteraan. Met een andere dek kaarten, namelijk het nalatenschap der goden. En dat is van Giro Marchetti. Gaan we beginnen met de laatste vraag. Vraag 25. En dat betekent, en dat geeft aan sexy zijn. Je sexy voelen. Sexy. Oké, is het kaart 1, de ridder van de staven. Of toch kaart 2, koningin van de kelken. Zou het de koning zijn? Is dat een sexy koning van de zwaarden? Of toch deze schildknaap van de pentakels, van de munten? Zeg het maar. Dus welke kaart geeft aan sexy? Dus welke kaart van de hofkaart geeft aan sexy? Okay. Dan zijn we weer met de uitslag van vraag 1. Het kind in ons. Is het 1, 2, 3 of 4? Ik ga het je vertellen welke het niet is. Het is namelijk de wereld. Die is het niet. Deze is het ook niet. En dan, ja, welke gaat het worden? Is het de dwaas of de ster? Het is de dwaas. Dus vraag 1 is 1 het goede antwoord. Dan zijn we hier bij de uitslag welke kaart de overvloed aangeeft. Even kijken welke kaart het niet aangeeft. Deze geeft het niet aan. Deze geeft het niet aan. En welke kaart geeft het wel en welke kaart geeft het niet aan? Het is kaart 3 van de bokalen. Die geeft het aan. En ga ik zeggen welke kaart het niet aangeeft. Dat is 2. Kaart 2 geeft het niet aan. En welke kaart geeft het nog meer niet aan? Dat is kaart 1. Welke kaart is het? Welke kaart geeft het wel aan? Is het kaart 3 of is het kaart 4? Het is kaart 4. Die geeft het wel aan. Dan zijn we hier bij het antwoord van vraag 4. Welke kaart een nieuwe baan aangeeft, of een nieuw huis, of een nieuwe relatie, een nieuwe houding, of een nieuwe studie, een nieuw werk. Ik zal zeggen welke het niet aangeeft. Dat is deze. Kaart 3 geeft het niet aan. Kaart 1 geeft het ook niet aan. Nou, dan is natuurlijk de vraag, geeft kaart 2 het aan of kaart 4? Welke geeft het aan? Het is kaart 2. Die geeft het aan. De aas van pentakels. Die geeft het aan. Nou, de vraag is welke kaart geeft aan dat je geduld moet hebben. Dit is de strikvraag.
Ja. Dit is de strikvraag. Want alle 4 de tweeën van de tarot geven aan dat je geduld moet hebben. Dus trek jij een 2 van de kleine arcana en geen hofkaarten, maar gewoon van de 40 kaarten zeg maar, dan betekent het dat je geduld moet hebben. Dus dat kan je eigenlijk dan goed onthouden voor de volgende keer. Dus ik hoef niks om te draaien. Alle kaarten geven aan dat je geduld moet hebben. Dan weer de uitslag van vraag 6. Dat gaat over de zwangerschap. Welke kaart betekent dat je zwanger bent? Ik ga zeggen welke kaart het niet is. Het is in ieder geval niet kaart 2. En het is ook niet kaart 4. Het is kaart 1. Kaart 1, de vocale. 3 geeft aan dat iemand zwanger is. Of dat jij zwanger bent. Je bent natuurlijk geen arts. Dus doe het even met een kwinkslag. Maar op zich geeft de kaart, zou de kaart dit kunnen aangeven. Ik zal zeggen welke kaart het in ieder geval niet aangeeft. Dat is kaart 4, die geeft het niet aan. Kaart 1 geeft het ook niet aan. Ja, en dan is natuurlijk de vraag van, is het kaart 2 of is het kaart 3? Het is kaart 2. Het is de keizerin. Die geeft aan spiritualiteit. Ik ben benieuwd hoeveel vragen jullie al goed hebben. Dan zou je wel benieuwd zijn welke kaart een beproeving aangeeft, een test. Dan zou ik eerst zeggen welke het niet aangeeft. Dus welke kaart geeft dat niet aan? Dus kaart 1, die geeft het niet aan. En welke kaart geeft het nog meer niet aan? Dat is kaart 2. En dan is het kaart 3 of is het kaart 4? Nou, dan ga ik zeggen deze of deze. En dan is het kaart 4, de hoge priester. Die geeft aan dat er nog een beproeving aankomt, een test. Iets om jou te testen of je dingen voor elkaar kan krijgen of niet. Dus dat is kaart nummer 4. Die geeft het aan. Gaan we naar de uitslag van vraag 9. Nee, dat was natuurlijk geen strikvraag, zoals je inmiddels al weet. Dus welke van deze 4 kaarten van de hofkaarten zegt dat je in bent voor een avontuurtje? Welke kaart is het niet? Deze is het niet. Kaart 2 draaien we om. Kaart 3 draaien we ook om. En dan is natuurlijk de vraag, welke is het? Het is kaart 1, de schildknaap van de staven. De schildknaap van staven, die is het. Die zegt, je bent voor een van een avontuurtje of iemand anders is voor een van een avontuurtje. Dan zijn we hier weer bij de uitslag. En dat is het volgende. Welke kaart geeft een erfenis aan? Ik ga zeggen welke kaart het in ieder geval niet aangeeft. Dat is deze, kaart 4, die geeft het niet aan. En kaart 1 geeft het ook niet aan. Dus het gaat om kaart 2 en kaart 3. Welke kaart geeft het dan wel aan? Nou, dat is inderdaad, kaart 3, koning van staven. Die geeft het wel aan. Dan zijn we hier met de uitslag van vraag 11. Transformatie was de vraag. Welke kaart geeft dit aan? Is dat die of die? Ik zou zeggen welke kaart het in ieder geval niet aangeeft. En misschien denk je wel van, hé, dat is gek. Dat had ik wel verwacht, omdat het een hele krachtige kaart is. Maar hij geeft niet specifiek aan dat er een transformatie is. Dat is de zon. Welke kaart het ook niet specifiek aangeeft, maar waarvan je het misschien wel verwacht. Tenminste, ik zou dat misschien wel eigenlijk wel verwachten. Dat is de hoge priesteres. Geeft niet specifiek transformatie aan. Dan hebben we nog 1
En nummer 2. Nou, het is geen strikvraag. Maar eigenlijk geven beide kaarten aan dat er een transformatie kan zijn. Zowel de gehangene als de dood. Dus zeker de dood. Hè. De dood schrikken mensen best wel van als kaart. Van oh help, de dood. Niet te letterlijk nemen. Het gaat eigenlijk alleen om een transformatie. En echt wel een grote transformatie. Kan natuurlijk ook wel te maken hebben als mensen gaan scheiden. Daar kan hij ook mee te maken hebben dat hij dan valt, zeg maar, in een legging. Hij valt sowieso niet zo vaak in een legging, heb ik van horen zeggen. Laat ik het zo zeggen. Mocht het zijn dat hij bij jou wel vaak in je legging valt, dan hoor ik het graag van je. Maar hij kan dus ook, dus de dood kan het zijn, ervoor staan transformatie, maar ook de gehangene. Dus ik reken kaart 1 goed. Ik reken natuurlijk ook kaart 2 goed. Dus als je die antwoorden hebt gegeven, antwoord 1 of antwoord 2, dan is het helemaal goed. Nou, ik zou in ieder geval het antwoord zeggen van vraag 12. En dat gaat over concurrentie, kan ook zeg maar in jezelf zijn. Wat ik als noot erbij wil zeggen is dat eigenlijk alle 5 kaarten, hè, dus de 5 van alle kleine arcanen. Ik zal nog even een kaart erbij zoeken. Deze kaart wil ik ook even zeggen. Dus eigenlijk dat alle 5, de 5 staat voor een beproevingsgetal. Dat wil ik natuurlijk ook even erbij zeggen. Dus 5, hè? 5 en deze 5, dus van de kleine arcanen, staan allemaal voor een soort voor een beproeving, laat ik het zo zeggen. Dan weet je in ieder geval dat de 5 kaart daarvoor staat. Nu gaat het natuurlijk om welke kaart concurrentie aangeeft. Of in jezelf. Nou, ik ga zeggen welke kaart het niet is. Dat is kaart 2 is het niet. Welke kaart het nog meer niet is kaart 3. En dan blijft er over van deze is het ook niet. De 5 van de staven. Dat is het antwoord. Dus staven 5, die blijft over. De uitslag van vraag 13, liefde en romantiek. Welke kaart is het? Nou, welke kaart is het niet? Het Rad van Fortuin, die is het niet. Dan, welke kaart is het niet? Inderdaad, de maan is het niet. Er blijven nog 2 over, die alle 2 heel erg positief zijn. Dat sowieso, en dan ga ik nu het antwoord geven. Want welke kaart staat er echt voor liefde en romantiek? Kaart 2 inderdaad, dat is liefde en romantiek en dat is de geliefde. Op zich wel logisch. Ik zal zeggen welke kaart in ieder geval niet is. Welke kaart is het niet? Deze is het niet, het is een super mooie kaart. Het staat voor mooie dingen, maar die is het niet. Deze kaart zou je ook denken, zit lekker in mijn vel, lekker veel zelfvertrouwen, maar deze kaart is het ook niet. Ook dit is een hele positieve kaart, kaart 3. Of zou het dan toch kaart 1 zijn? Nou, het is inderdaad kaart 1. Kaart 1, dus vraag 14, kaart 1 zegt zelfvertrouwen, lekker zelfvertrouwen op dat paard. Ik heb het allemaal goed gedaan. Ik ben gelauwerd, je ziet het. Ik heb het gewoon lekker naar mijn zin. Je ziet ook echt dat het een powerkaart is. En daar staat hij ook inderdaad voor. Dus dat is vraag 14. Nou ben ik weer met de uitslag van de postbode, de koerier, vraag 15, welke kaart het is. Nou, in ieder geval niet kaart 3. Ook niet de ridder van zwaarden die Chaka eraan komt. Dus het gaat echt om die stoere ridder van de pentakels. Of de schildknaap van de staaf die een beetje dromerig voor zich uit staat te kijken. Ja, nou, dan ga je toch denken, oh oké. Het is de schildknaap van de staaf. Ja, dat klopt. Het is nummertje 4 en misschien wist je dat al. Dus dat is vraag 15. Goed. Vraag 16. Heet gebakerd, had ik het over. Boos zijn. Welke is het en welke is het niet? Nou, toch niet deze. Dat had je misschien wel verwacht. Ridder van de zwaarden. Want ja, het ziet er best wel uit als heet gebakerd. Maar nee, dat is het niet.
Ook deze die zo lekker rustig staat te chillen met zijn paard, is het niet. De prins op het zwarte paard, nee, die is het ook niet. En dan gaat het nog om deze twee, welke is het? Nou, ik ga het je zeggen, het is de ridder van de staven. Die kan nogal eens niet gebakerd of boos zijn. Dus de ridder van de staven. En nu natuurlijk weer de uitslag van vraag 17, het goede huwelijk. Welke kaart is het? Ik ga natuurlijk weer zeggen welke kaart het niet is. Kaart 4 is het niet. Nee. Kaart 3 is het niet. Dus het gaat om kaart 1 of kaart nummer 2. Een goed huwelijk. Het is kaart 1. De koning van de staven. Die geeft aan dat het huwelijk goed is. Dan zijn we hier weer met de uitslag van vraag 18. Liefdesverdriet. Welke kaart geeft dat aan? Welke kaart het niet aangeeft? Kaart nummer 2. Die geeft het niet aan. Kaart nummer 1, de gespietste man, geeft het ook niet aan. Nou, oké. Welke kan het zijn? Kan zijn dat je zegt, ja, dat weet ik al. Of, oh ja, dat is logisch. Ik weet het niet, maar ik ga het zeggen. Kaart nummer 3 blijft over. Inderdaad, het hart die doorboord is met 3 spietsen. Daardoor is het ook heel makkelijk om te onthouden. Want het is eigenlijk wel een heel makkelijk plaatje om te denken, ja, het beeldt echt liefdesverdriet uit. En dat is ook zo. Daar is denk ik heel goed over nagedacht. Uitslag natuurlijk van vraag 19 van de scheiding. Welke kaart is het? Oké, welke kaart is het niet? Koningin van de Pentakels is het niet. En de koningin van de staven. De koningin van de staven is het ook niet, met de Black Cat op de voorkant, zoals je ziet. Die is het ook niet. De koningin van de kelken is het ook niet. En eigenlijk is heel vaak met dingen wat moeilijk is of moeilijk gaat, is het ook wel heel vaak de zwaarde. En de zwaarde geeft in dit geval ook aan, de koningin geeft aan, er is een scheiding, of er kan een scheiding op komst zijn. Dat geeft het aan. Het antwoord van vraag 20. Time-out. Even een time-out, Nou, ik ga je zeggen welke kaart het in ieder geval niet is. De time-out is niet kaart 2. Time-out is ook niet het balanceren. Misschien dacht je wel dat het balanceren had gekund, maar nee, is het ook niet. Kaart 4 is het ook niet. Nee, wat blijft over voor een time-out is kaart 6 van de zwaarde. Die blijft over voor een time-out. Zijn we hier met de uitslag van vraag 21. Welke van deze 4 kaarten geven de laatste loodjes aan? Ik zal zeggen welke kaart het niet is. Kaart 4. Die geeft het niet aan. En kaart 1, die geeft het ook niet aan. Blijft over, hè? Kaart 2 of kaart 3. Welke kaart geeft het wel aan? Nou, ik zal het zeggen, dat is kaart 2. Kaart 2 geeft echt aan, dit zijn de laatste loodjes. En de laatste loodjes is wel heel belangrijk dat je die echt nog even doet. Voordat je, zeg maar, kan zegevieren. Dat je alles goed kan afsluiten. Even door die laatste loodjes heen van de 8 van de staven. Kaart 2 is dus het juiste antwoord. Daar zijn we met het antwoord van vraag 22, verzoening met jezelf. Welke kaart is het? Nou, welke kaart is het niet? Ik ga er meteen 3 uitsluiten, zodat jij meteen het goede antwoord hebt. Nou, de kaarten van de hofkaarten, om het zo maar te zeggen. De hofkaarten, die zijn het niet. Het is echt kaart 4 en dat betekent dat je een verzoening met jezelf hebt gevonden. Of sowieso met jezelf heel gelukkig bent. Kaart nummer 4. Lokale 2. Ja, het antwoord van vraag 23. Zou je wel benieuwd naar zijn.
Welke kaart geeft dus aan een groeiproces? Zal ik zeggen welke het niet aangeeft? De keizer niet. Het staat voor heel veel mooie dingen, maar niet echt voor een groeiproces. Ook de hoge priester staat er niet voor. Dus is het de magier of is het de hoge priesteres? Welke kaart is het? Het is de hoge priesteres. Die staat echt voor een groeiproces. Als je die kaart trekt en je hebt een spirituele vraag gesteld, hoe je nu in het leven staat wat betreft je spirituele groei. En je trekt deze niet op zijn kop natuurlijk, gewoon zo. Nou, dat betekent dat je goed op weg bent. Dan het antwoord op vraag 24, zelfbewustzijn. Welke kaart geeft dat aan? Ik zal eerst zeggen welke kaart het niet aangeeft. Nou, dat zou je wel gedacht hebben, of misschien heb je wel getwijfeld van, ja, maar misschien is het dan toch de dwaas, want anders is het misschien de strikvraag. Nee, geen strikvraag. Het is inderdaad niet de dwaas. Zelfbewustzijn. Die of die. Nou, deze is het niet, ook al staat hij heel zelfbewust op die zegenwagen, maar het is het niet. Dus de vraag is het gerechtigheid of is het de keizer? Zelfbewustzijn. Nou, het is de keizer. De keizer zegt echt, je bent zelfbewust bezig. Dus van vraag 24 is het antwoord kaart 3. Oké, ben je bij het antwoord van de vragen van de tarot, de eerste reeks. Nou, sexy, daar waren we. En welke kaart geeft dit aan? Ik zal zeggen welke kaart het niet aangeeft. Nou, deze is niet sexy genoeg, de schildknap van de pentakels, dus die is het niet. Ook de koning van de zwaarden is niet sexy genoeg. Nee, geef het niet aan. Het gaat om de ridder van de staven of de koningin van de kelken. Welke kaart is het? Welke kaart is het? De laatste vraag. Welke kaart is het? Welke kaart geeft aan sexy? En zou je denken, dit is de koningin van de kelken, want een vrouw, sexy. Maar is het ook zo? Nee, sexy is de ridder van de staven. Zag je het niet dan? Dat hij zo sexy is. Dus in ieder geval kaart nummer 1 geeft aan sexy. Nou, dit was die. En leuk om te doen. En ik vind het fijn om dit aan jullie te mogen zeggen. Leuk als jullie er iets van kunnen leren. Ik ben heel benieuwd hoeveel vragen jullie goed hebben. Dat zou ik wel graag willen weten. En ik zou zeggen tot de volgende keer weer.